Jeske, oh, dat er achter de kat. Dan kom je, Jeske, kom. Ere mijn poes. Vertel eens even, wat hebben we hier al hier? Een wasbak. En wat ben dit? En dan hebben we hier ons wc. Hallo. Zo is het wat beter. Is mijn poetsen. Alsjeblieft. Goeiemorgen. En naar je? Vlog. Ja, mooi bloemkes. Nou jongens, ik hier les een opmerking bij een vlog van kist ook eens een roelering aan in die huis. En toen dacht ik van ja, dat doe ik wel altijd helemaal klaar is, maar ik denk het is ook wel leuk om een soort tusken-update. Ja, want we zijn druk aan het verbouwen en ook nog aan het verhoren in het orde. Hey Poes! Poes gaat ook op het shitslag jongens. Hey Poes, hey hoi! Dus ik dacht ik nog even een soort van tusken-update. Dit is uw huis. Het vaste is een oud woudhuisje. En daarachter zien we uw nieuwe ombouw. En daar hebben we dus nog steeds wat mee dwaande. Maar wat het allerleukste is, ik ben opgegroeid net in dit huis, maar in dat huis. Dat is mijn ouderlijk huis, dus echt een woudhuisje. Dus dat is op zich wel geinig. Ik kon gewoon het spul hoe de haren heen smeden heb. En dan ben we hier weer in gaan. Maar ik zie hem even een inkijkje aan in het huis, hoe het er nou bij staat. En nou ja, dan jou ik ze nou nog wel eens even het update, want ik vind het eigenlijk best wel een grappig en goed idee. Nou ja, dit woudhuisje, dat hebben we gekocht in 2000, denk ik, 8, zoiets. En dat weer helemaal, de garden zitten in het dak en dat moest helemaal opkalefateren worden. Ja, zeest dus. Moest ik wat vertellen? Zullen we eens hoe ze chillen? Ja, ren maar mij. Kom maar, Poes. Nou ja, dat hebben we dus als allereerste helemaal opknapt. En toen ziet er nog een heel iets hakje achter. En nou ja, dat wie het. Nou, maar als twaan weer dat prima. Maar ja, toen kregen we 2 bandjes natuurlijk. En we zijn, ja, dan moet het toch echt wel een hoeken bij ons. En toen hebben we dus verbouwing in. Hebben we een heel stuk bij ons gekregen. En ik zal je eens even vertellen. Dus dit is het oude woudhuisje. De voordeur broeken we niet meer. Er zit nou gewoon uw stroompunt en dat soort dingen. Dus we kennen er nog wel bij, maar die broeken we eigenlijk net meer. Deze ruutjes hebben we er toen na ingezet. Weer echt, in het huis weer eerst 4 kamertjes. Daar hebben we nou een grote ruimte van maken. Dus dat is wel mooi. Dit stuk komt er nog tussenuit. En hier komt aan uw nieuwe voordeur. Helemaal een pui met al je glas en een grote voordeur. Dus hier komt aan in uw huis. Dit is nu nog het oude gedeelte. Daar is uw oude wc en uw oude douche. Die hebben we heel nog besteld laten, omdat het nieuwe nog net klaar weer. Dus daar ben we nu aan ze volontair om dit eruit te brengen. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Dan hebben we echt weer een mooie voordeur. Dus sasse wat. En dan is dit de oorbouw. Hier is je al in je ruut, dat is de waterskamer nou en daar de bikeuken. Jelk had vorige week nog die grote houten balken daar opline. En je maakt nog wat hout in de punt, jammer. Dus dat is nog een klusje wat dat de vader komt, dat nog even aanbaat. Maar nou, de boppen komt de sleepkamer van Ildau. Dus ik ren weer verder. Hey Jeske. Kom maar Ildau. Jeske, oh, dat er achter de kat. Dan kom je, Jeske, kom. Ere mijn Poes. Kom. Poes zit onder de auto, dat ken je net bij, hè? Ja. Zo, goed zo, jongen. Nou, je moet wel denken, wat dit voor een hok? Nou, dat is inderdaad een oud hok. Het wie wordt voor de auto. Maar nou ja, omdat we zo'n hokje kwijt zijn, hebben we hier nou natuurlijk een hokje maken voor uw fietsen, skelter, fietsjes van de band. Zo, dus een beetje een fietsenrobbelhokje. En dan gaan we hierheen. Uw tuin, die gaan we echt nog helemaal op kalefater, maar we eerst de oombouw klaar. Jeske zit nou erachter. Dit komt er dan al hier uit en dan krijgen we nog een soort zit, dat we boetnek lekker zitten kunnen, oedekt en net oedekt. Nou ja, ik wil dan een nieuwe trampoline hebben. Die is al zo oud als ik ga hem krijgen op mijn tolste 4. Dus zo oud is die al. Dit is uw achterdeur. Zullen we zitten? En dan komt hier in uw piekeuken. Kom maar jullie. Wat is het, vriend? Wat is er? Hey, vertel eens even, wat is dit? We gaan zeker even naar Famkehuis, dat doen we, beloofd. Ja? Vertel eens even, wat hebben we hier al hier? Een wasbak, en wat ben dit? Wasmachine en droger. En hier heb ik een voorrietkast en nog een extra koelkast. Dus hier ben ik heel wies mee. Nou, en voor de koelkast en voor de wasmachine en drogerlons krijgen we nog een soort skowand. Wel jippen, dat het nog wel luchtig is, zeg maar dat is, ja, gaan we al je spullen erin. Ja, klopt. Ja, mij was schat.
Nee, mijn had net zo zin om een spoensje. Nee. Neem doe maar mij. Mij is wel haar. Dus het laven echt? Oké. Doe haast te waar. Ik zie het. Nou, dus ben ik heel wees mij. Hier al je mooi voorraad in de hiek nooit rond te vallen. Dus dat is echt perfect. Nou, dan komt ze hier terug een doorkomst in uw haal. Nou, je hebt hier een hele mooie leerderstingen. Daar komt een trap. Dan kiest hier sabie op en dan gaat er mijn bochtje omheen. Dan daarboven links komt zakens in slaapkamer. Daar in de midden komt een douche en een wc. En rechts dus Ildo haar slaapkamer en we hadden nog een zolder. Dus dat komt daar. En dan hebben we hier uw wc. Hallo. Nou ja, zet je hem alles mooi grijs-zwart, mooie houten planken hierop. Dus ben ik heel weers mij, mooi grut. Mooi, ja, ben ik heel weers mij. We hier nog een heel skiet wc'tje. Skiet, maar nou mooi roem. Wet erin. Oh, dat kan we in doen. Pak me maar aan in een amerke verdienen met wetter, oké? Ja, dat was zo. Dan hebben we hier uw slaapkamer van Jelke en mij. Nou, ik vind het gewoon heerlijk om nou beneden te sliepen. We sliepen altijd boven, maar dat is mijn skeve wand, dus niet altijd wat grap aan. Van waar sliep je? Kun je dat vertellen? Met mijn huid, hè. Dit is uw inloopkast. Nou ja, een soort van inloopkast. Daar ben ik echt heel blij mee. En in je stapkast is het meer. En een spiegel. Hallo. Waar is de badkamer? Kun je de badkamer zitten? Hier is dus naar je badkamer. Nou jongens, en wij hier altijd een badkamer van 1 bij 1. Dat kost gewoon de eerste doorheen, maar stiest voort in de douche. Dus dat wie het simpelste van het simpelste. Hebben ze altijd prima mee red. Maar ik ben echt een badliefhebber. Nou jongens, ik ga mijn droombad. Dus er zit van alles op, bubbels. Net dat ik daar wat om vind trouwens. Ik ga nooit de bubbels om, maar gewoon heerlijk. Televisietje, kijk lekker even Netflix als ik in bad lig. Er zit een verwarmingselement in het bad, dus het loopt lekker warm. Spiegeltjes, wasbakjes, alle ruimte van mijn spul. Nou ja, hier heb ik dan mijn make-up bijvoorbeeld in. En hier hebben we dan weer oorspul. Het is gewoon ideaal. Nagellak, ze trekken in nagellak. Ja, hier is heerlijke douche. Dat is ook nagellak. De waasje, oké? Maar wel. Ik heb wel even wat. Roze? Ja, roze. Ieder wat roze nagellak. Nou, en hier komen we dus in het oude gedeelte. Wat er nog tussen uitsloop worden, maar het var dus vader. Hier komt op deze kant dan echt nog ruten. Dus dan zullen we echt dus tuin in. Dus dat is echt wel heel mooi. En dan komt eigenlijk daar, waar nou de oude douche door zit, daar komt dus nee door. Dus dit komt er alle nog bij. Dus alle hier, nou ja, het is juist een beetje oude meuk. En we hadden het tijdelijk even zo oplast. Hartstikke mooi vanzelf. Maar het wordt aan één grote haal. Met ruten richting de tuin. En een vader daar. Even zien, dan komen we hier. Dit is de waterskamer van de band. Ilda slipt je nou nog. Maar het is het doel dat dit gewoon aan dat je een lekker bankje komt. Dat er hier lekker gamen kan, televisie kennen, speeltjes ervan kennen, knutselen kennen. Nou ja, het is nou een waterskamer en sleepkamer in één. En het is, we hebben eventueel nog een extra bed erboven. Broeken we nou net. Maar je slipt Ilda nou. Hier hebben we de speeltjes in de kast. Dus ik vind zo'n waterskamer toch wel echt ideaal. Nou, oké, dan gaan we hierheen. Nu komen we in het oude gedeelte. Dit is oude douche, dit is oude wc. En dan komt hier in het waardhuisje. Nou, hier hebben we uw keuken. Ik ben van doel om die nog te verven, want ik ben hier in het oude waardhuisje ook al wat opknappen, want saus in Westen doen. Dus ik wil het al direct nog wat opknappen. Ja, Bob. Zal ik een beetje water van die pakken? Ja? Ja, doe ik. Zo schön, is toch wat water. Ik is alleen poetsen. Alsjeblieft. Nou ja, hier hebben we uw zithoek. Ja, dat is echt lekker, jongens. Televisie schenken, is lekker chillen. Chillstoel, even lezen. Doe ik je wel. Deze kast hebben we heel veel gekregen. Nou, dat is gewoon ideaal. Alles gaat een mooi plakje krijgen. Hildo had haar knutselspul hierin. Dan maken we eens even zien. Ideaal. Dit is mijn werkhoekje. Hier zit mijn tablet en mijn laptop in en mijn agenda. Ik wil hier nog al je schilderijen aan de wand. Ik ga mijn eerste, maar ik wil er nog 3 of 4 bieden dat die hier mooi op de wand komen. En we hadden een roene tafel, die hier wel binnen, maar die we helaas squat het hout. Maar hier komt een grote roene tafel met 1 lampenboppen. En de naaie gedienden komen haast. Dan krijg je naaie oergedien, daar krijg je plissé en naaie rolgedien. Dus dat wordt echt al je naai, heel mooi. Jiskes in hoekje, dus kachel. Oh, wat hast u hier? Ildo had wat op een kachel plakt. Dus doe dit mooi ding, Ildo.
Is lekker een poetsen, meid? Oh, heerlijk. Poetje. Nou ja, dus ik het boven even chillen. Want in principe slipten wij altijd boven en zaken slipt op dat kamertje. Maar dat is alweer wat verloren. Dus we gaan omheen. Mooie wenteltrap, het Jelke zelf maken. En dan komt ze hier boven. En dan weer dit zaken zien. Oh, de slaapkamer. Je sliept de zaken eerst. Nou hebben we nou een beetje het uit van hoezerskamer en drumkamer en een beetje een rommelkamer. Ik bedoel, iedereen had wel rommelhoekjes, denk ik. Nou, ik. Ik ben heel oproemer en skien om mezelf. Ik ga, ja, altijd ben er wel rommeltjes. Dus uit van hoezerskamer, drumkamer. En dan is dit nou zaken Thomas zijn slaapkamer worden. Hier slipten wij vroeger, Jelke en ik. Maar, nou ja. Want we zijn nog net boven bezig in het najaar dus zo lang sliept hier. Dus beide banden hadden nou eerst een tijdelijk plakje. Ze sliepen bij de goed, dus ik reken niet goed. Maar dit is dus zaken zijn kamer. Nou, zag ze wat. Hier gaan we naar beneden. Hier gaan we naar boeten. Hey, skeleer. Nou, dan hebben we hier een terras. Nou, ik denk dat het terras aan ik oors wordt of we de tuin door de kop door. Maar voor nu is het prima. We hebben een lekkere tafel. Kunnen we ons zitten. Nou, we eten ook heel vaak boeten, want het is gewoon heel dichtbij. Hier een kachel verboeten. Dan ben je een zonbak. Nou, deze bak ga ik altijd het watergoed voor de ben. Kun ze gewoon hun watergoed uithalen en kunt er jongens weer mooi in. Nou ja, we hadden de tuin krijgt al een beetje verloren. Daar ziet eerst al hier oude plantenmeuk in. Dat hebben we nou helemaal modder maken en dat wordt aan gas. Dus het gas zit in, dus dan hebben we hier mooi ingedrukt gasveld. Zaken Thomas mooi voetballen. Nou, en die hekken hebben we er nou eerst nog. Want ja, als een kinderband bij de sleet komen en dat vind ik dan nog wel veilig. Maar die wil ik er uiteindelijk ook uit gaan. Vind ik net heel mooi, maar wel heel praktisch en dat is echt belangrijk. Nou, hier zitten we bij ons badkamer, trampoline, sassen wat. Dus ja, op zich een gouden plakje, maar er moet nog wel wat dingetjes gebeuren. Maar ik zei ze ook altijd van, dat houdt ik wel lekker bezig. Dus een best mooi lekker te jaren rond ompielen, vind ik echt wel heel heerlijk. We gaan weer naar binnen. Lukt het nog heel daar? Oh, alles lekker weer. Lekker. Maar stek een droege doek, hè? Een doekje voor mijn haar? Tja, dit is wel een mooi doekje voor die. Tja, ik stek weer droeg, meidje. Tja, alsjeblieft. Lekker badje, hè? Nou ja, en ik vind het dus heel leuk dat ik hier nou echt al een beetje aan het onpassen ben. En hierachter zit het echt al heel wat op. Dus ja, dat is een beetje us. Hoe is jongens? Badkamer, slaapkamer, wc. En hierboven dus, nou dat is echt nog weer een fase 2. Maar dat de band eraan lekker slapen kunnen. Maar van nou vind ik het echt wel prima. Ze ben ook nog lied, ze hebben beide een kamertje. Dus dat komt wel. Het maakt we doen alles zelf. Dus Jelke doet alles zelf. Ik doe wel wat verf en saus. Maar Jelke die maakt alles zelf. Zet alles zelf in elkaar. Dus het kost het wel wat extra tijd, maar als je wat ik nooit dwang ken. Dit maakt het echt dat we het zo dwang kennen. Dus ik ben er wel heel grutsig op mijn mandje dat hij dat al hier toch maar even doet. Nou jongens, dit wie mijn roelering terug is. Mooie woudhuisje. Maar ombouwen, we hebben nog druk met dwanen binnen. We hebben altijd wel druk aan het klussen. En zoals ik zei, daar bloot ik altijd wel wat. Want als we de ombouw aankleden, hebben we de tuin door de kop hebben. De oprit wil we oors hebben. Maar ja, dat is ook wel leuk. Dan beloof ik wat ompielen. Wij vinden het heerlijk lekker op ons vrijdag lekker ompielen met z'n. Dus ja, dit is dus gouden plakje. Ik vind het echt prachtig. We waren tegen bij mijn zuske en bij mijn ouden. Dus ik vind het hier goud waaien. En voor de benen prachtig hier op een ronde. En voor de beestjes, die keer mooi hier los. Dus dat is perfect. Nou jongens, dit weer mijn rollering. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, night vlog.